Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arki man, Luku man, Nana Sasa Bhaijo Kromo we wato wispo def mama serna. Anyun so Sranan San E Psa barodi. Not go mit Zuid, Oost go mit West. Wispe def mama serna. Ari banye sturu. Abiji man betaki kijk Luku jere luister. Dan kon Arki de prenspari. En mis don janga para Ruth. Ja, mas Gambo, maar volgens mij begin maar versteerd zijn naar Nacho. Nacho win Guyana 5-1 is de net dus versteerd. Heersen naar overwinnen die zie. Maar natuurlijk, die doet de bakka naar Sranan San E Psa. Dat we accident man naar buiten laten. Wanneer odi, hebben we accident hadden banyi de sturu. Voor Arki de prenspari want die de wat actori wat missie wat Nederland alles zie, je legt bepaalde zaken uit. En ondervoedsel Sranan San E Psa, we leggen uit en gebruiken verstand. En zo maar zeggen. Ja, want chari kombaka in herinnering voor sapsa. Sobu somi grandma betachi. Inom luku pe fadong. Ja. Mem luku pe stoti futu. En akondere disi. Fosugo na tori. Maar me bigi kotenji wa fesi. Akondere disi stoten futa tante Jenny en consorten. Ja. Na dat den doen. Maar fosugo da peda wo taki. Van regering disi. Natuurlijk, de boezari. Ja. Dus a regering die ze ronde a IMF-programma succesvol af. Dat want taki, a doe alleen huiswerk, alasani. Sowieso a inflatie dringen terug. Isabi, kar kon praten. Stabiliteit kon de, a koersaka, ala de sandati. Dus dat want taki, sa regering poti, a setting. Maar dan me jere was me bara was say dat pe iyama alibi kontranga subsidie bouw af. Dat bent de en dat make die zwakke huishoudens dat je ba koopkrachtversterking. Isabi de ambtenaartjes de 20% loonsverhoging. Ook to de pensioen de denki. Je verstand de AOV zelf de man denki. Je verstand. Dus me bedoel taki te asane gebeurt dat je non gogo denki taki iya wat saka nanga money no data pa okupem kango teka ini ni asane go gestructureerd daarom make a programma of IMF bene herstructureringsprogramma dat want aki chasan baka kopota tap real popot de letopu make desan ka waka lek fadem waka dus ano losse handen san ano frigi seti dat we play stri koti nee ano frigi seti tak pa winti wani da pa winti chara frigi go nee asana a regering is net set frigi want te set frigi dana baba waja na zomaar en waigwe isabito dus je begrijpt archi man lukuman na a programma disi dan ucha a regering dis charser nan kopotap one level petra kondere e luku de mane luku morotaki dan sana kondere disi nee serna contra een waardige partner in een samenleving in een grondtap dat is zo je verstand en in een samenleving voor nu dat je ziet awani want volgens mij begrijp nu een herstructureringsprogramma ja, bisma die no one first thing, omdat de lesie, de no one worko, de no one do the best. Ja, en je shitaki, den dibeta bakatu, taki ya, uno wayere notif santoki di sangadati. Opo bakafeng, de osdanga tafra. Ja, want de president ontvang para federatie. Pus dontak de no to di de. Isabi, you want jugu da para dan dotine pichi dan alhoewel a minister voor OE leg uit ook toe dat je no amoni ne de ala euro te belasting paye de iedere euro paye doti maar kan heugi dat kube kan een voorstel ja voor afasfa doti san kaloso maar ook toe sami verstaan met tak na nga wamandi abwan warung
Amantak alamung de mai pai 250 kolu. Ja. Voor den dotief den pichi. Ja. Isabi toch? Dus in feite dat libief granlanti, wogo luku den kleine huishoudens, fado setator dat anga desma. Want in alla kondre je pai fi dotik moto. Dat is zo. Isabi toch? Ja. Dus dat aan de subsidie die moest go bouw af. Ja. Dat na sa unfa yunsu ja Sranan San E Psa etaki. Ja. Ja? Sma ato bron, tak da min purwan 10 kolu baka, min purwan 5 kolu baka. Maar dat nou erg. De play 5 kolu of 10 kolu. Fayaka, sorry bet moro weinig. Ja. Maar isap tak i doti no de. Dat is. I doti moto. Dat is. Isap ito. Dat na voordeel slag. Ja. Isap ito. So, da ondertussen ala de soort San E Psa. Da wan missie. Ik moto ja tante Jenny afro die scatter stabiliteit. Wa Holland. Ugo pora regering dis neem. 5 senator dat die. Ja, maar zeg Gambo, maar was van asma go naar Rotterdam. Go leg de maar uit. Hij tak over oil en gas. Eigenlijk, asma die zie nog een tak over de toeristische En dan, smadis leg uit ook toe dat keer, no. If asano kon ano voor boesma, die kan 300, zeker rond 20, 30 maand rond miljardair. Jere, maar begin leggen smadis wansa uit. Dat jere no. Die UBD, uw partij bedrijf 10 jaar. Toch? Die partij, me kotimo van, me mag. Ja, ik heb Die apartheid fee, een jantringi partij, een parse bedrog, want we bedriegen volksstraal. Ja. Je verstand. Dat doe apartheid dat tek abara. A koers bij de twee takten. En dat dat boom voor sani. Iba abi 3 groepen, iba portisma. De baba middenklasse, de baba de gudusma. Die tek abra, die abra, tu klasse no motam. Portisma, anga gudusma. I boroko a middenklasse. I boroko den. Dus wins one man, be de voorman, of noem maar op, na een presi, een directoro, dan man be vieren zelf le portisma. Na dat die doe. Dat die de na dei. Dat je op je teka deseti bevoegdheid dat je go Rotterdam por foto. Go leg uit. Go hits desma desernasma dape op. Ja, maar zeg maar, je was mij leg uit, dat mijn Arki toch? Ja. Als mataki. Dus ik was aan nog man die zat 300, dat tenminste, zoals mij taki, 20 familieleden, otro miljardair van mijn kanasan. Dus 20 familie, dat mij tak ook toe. Dan Luku. De sanati, sas mij leg uit. Ja, let die, mevrouw Simons. Want die bedrag onder, ja, let die dat 20, of jullie aantal, de massa bedina exi. Juist. Na die 20 man dat die. En daarom, luku no. Wat ik eerlijk, mi wan draai wan sani sang, wan man bedina exi. Wat draai sang dat die, mi Arki, dat wan man die be poti, amar ba next moro, mama dina familie, select say taki, familie, dat ma kom draai. We'll make you Arki samen te leggen uitschrijven. Ramon Abrahams minister geworden is in 2010. Voor openbare werken. Minister van Openbare Werken. En alle NDP'ers kijken daarnaar. Dus wanneer hij begint met het pimpen van een kantoor en daarna willen pimpen van een voertuig, dan zijn de NDP'ers de eerste die zich gebeten voelen. Want ze weten dat meneer Abraham bankroet was. Voordat hij minister was, had hij een auto te leen van Charles Palat. Hij kon niet eens zijn eigen auto betalen. Hij verkocht zoutvlees en gerookt vlees onder de markt om zijn hoofd boven water te houden. Echt waar? Hij was bankroet. Terwijl hij als commandant militaire politie de dienst heeft verlaten. Ik wil niet zeggen de revolutie de rug heeft toegekeerd. Maar de dienst heeft verlaten, ontslag heeft genomen. En een groot terrein aan de Gambo had geclaimd om de reis stil te doen. Samen met een collega en Pierre.
Als dat niet genoeg is, machines in West-Suriname genomen, bulldozers en andere grondverzetmachines. En toen het niet meer lukte, die machines verkocht. Ook dat heeft hem niet boven water gehouden. Als minister van Openbare Werken heeft hij een terrein op West-Suriname bezet. En daar heeft hij vandaag zijn habitation. En die peers zien dat. Do Arki, hoe je samen tak toch? De si amai karning, anomitaki. Nee. Ama sabi di na eksi, ama karning, ama leg uit toe van bepaalde dingen bepoti, dat vandaag aan de dag, ama dati, op sommige wilde, ama sommige wilde, ama helikopter, ama dati, Sommige goedo. juist, dat ama bepoti. Je zou vragen jezelf af, if you partij, Jenny Simons, if you partij, take abra no, nanga oil and gas, om het voor de 20 op baka. Extra op. Maar je hebt me kwam moeite batoka face Ja. toch? A oil and gas story. Ja. Die jere tak. Ja. Ano tide na day. Nee. Dan samen hebben we een serie 325 miljoen. De hebben een serie eerste lees die waren 60 miljoen in 1999 met Zo. kartatum. Ja. 60 miljoen. Ja. Daarna de mama een serie baka die 500 miljoen. Toen lees So maar jere ja zo. Dan moet actie na Sasa Bhaijo Kromo. En ook to de jongen die daar zei. Want als hij nou deso taki daar keren disi, die moest komen baka, moest zorgen dat als hij akuku prati geleid, Ja. ala mai feni, wis wat er mo fen toesens moro Ja. you mai feni. Ja. I verstaan als alibi de. Ja. Na moro bijigo. Ja. Ja toch? Zo. Dan mi wan accidente jeni. Tak pe you be de sai be de you functie attendati, want de ja drie makti. Ja rechterlijke macht, Ja. wetgevende macht, en uitvoerende macht. Maar dat we pura wetgevende macht, want de man daar wan zei, de man Ja. ne mooi aan politiek. Nee. Maar de toeman de mooi aan politiek, na uitvoerende macht, na wetgevende macht. Wetgevende macht, to borge kapje money, dan een granlanti kurtoso, DNA. I verstaan. Dape wet en meki. En dan wet mek dape a regering de verplicht vervoeren uit. En if a regering mek een wet a chareka DNA looking, DNA keuring goed, dat want dat dan een wet. Dat regering abiflipi volgens een wet dat die. Ja. Dat zij doe a eerste lesie van 60 miljoen. I tapi mo voor je de tronk todo, wat er bij voering mo voor, je hebt het toegelaten. Ja, en dat tweede lees ook toe aan 500 miljoen. Maar no godoro, want is makaka futu taka no kang abun kopu ano so asanka makkelijk. Nee. Dat want taki na mij de zonvloed dat toen teke do praat elk van Abrahams scatter alasani, scatter alasani. Alasana mas. Dus dan asan dat ube want do toe. Ja. Na stiri teki stiri grapu, isabitok. A jesu be da fire karasani. Asaugrom. Asaugrom. Af je rafote je jeri na trobanga de rest. Je verstaan wie sa follow kwa pinatamara. De ko jem pakket voor ores suit oras potu. Nee, de man. Ko diriji man. De man is masargang. Pamir man. Luku man. De man si NDP mekar de man effetji de srevi. Effetji de 20 man sa yeri etaki. De man watron miljonair. Ala de to dati. 20 man de oppo ete. Want de 20 sang Abiba, toch? Dan gaan we zien even, maar de rest ook tu in Point of correction. De man ook gaan we zien. Want dan de schriftman dat hij de bezig pakken. Ja, maar dat ik Marokko. Marokko 20 ook. Marokko. Dus dat de verstamping, dat tweede lezie, dat hoef je van de lijn, die je zorgt dat je no soroto. Jullie wetgevende macht, je zorgt dat je no soroto. Je a kans van lowe. Isabi want a oppositie be eist dat je PG be zijn papier jono dat umstellen maar in staat van beschuldiging. En a ambra be da you anu. U heeft het niet gedaan. Nee. Ja? I liba san so blauw, omdat hij Sabina voert. En daarom, dat Luku no masar Gambo. Luku sa ele gafal op no uit no. Alla de man ondervoorzitter voor NDP, ik onder Osogo Lexma uit Agere. Moest wie nou verkiezen? 2025 moest wie nou verkiezen? En zij doen wie nou verkiezen? Lus, meneer
Bouters. Maar, De man had trop naar economie. maar God forbid, kabatu. Dus je go, fuchawa konder ka fesi, dan in ego taki, lek façon partij, Ja. wan misap wan partij, etegi sa wan do, Juist. en winsa no man do ala desani, maar je shitak ego. Ja. Want a partij dat die met kop en schouders, a detap ala detra partij, die zorgt dat we herstructureren programma voeren en na volgens boekie de man werken. Die verstaan. Dat junego tak over fayo chara kondere, fayo disi, fayo dati, lekwe beschuldigd maar over en weer, tak diso do dati, dato do disi, maar you think in nobe luku de san disi, no yesuku elembonyo in okoro barafu, die verstaan want die firi tak a watara, te waka, watara doro you enkel je fira nattigheid. NDP, een programma. One programma. Sane. Plus bouters. So, Dat die wordt dat next je man. vindt taki, je los bouterse, voor zijn die los aan. If bouterse te kon konderen vanaf 2010, na een koers met tantaking, na een koers voor 2 takte, dat 10 jaar ting, uno do noti. De man doet ons aan. Sade. De man liep 4 miljard schuld aan bakken. Jere dape. Dat de 4 miljard paiement uliba baka. Ja. Centrale Bank Froisik moto na PABD want tante yani beko borka doro dape. Ja. Tak uno manya stabiliteit. Juist. Dat de man Frois Centrale Bank wa Hendrikstraat. Jotelal. Jotelal. Je jere van mane Jotelal. Jotelal. Ja, Jotelal. Ja. Froisengo dape. Dan minanga yu. Nana Sasa Bhaijo Kromo Lucenda. De jongwan. Uno be mango bayadala. Nee. Ha? Nee, helemaal. Na ome koers be de na konde. Ja. Ome koers de no. No na wan koers no mode. Ja. Je verstaan. Ja. Dat de kari stabiliteit. Ja. Ja. Je verstaan. Ja. Dat we vindt taki winak verkiezing voor die bouterse gratie. Voor sanso. Ja, ama doen boom. Ama dat doen boom. So to boom. Omdat dat doen boom, dan heb je geen gratie. Voor de sang. Voor de sang. Voor scatter de centrale bank. SPS bank. Alle de prestoren was scatter. Dus dat me kona derde makti. Ja. Dus dat rechterlijke macht neteri. Nee, sana niet hermoro. Dus na dat de man zo doen. Next no hermoro. Next. Trouwens, de man sabi kuta kere no. Asan dati a wet die de man beteki amnesty gi sani. Asan dat keur af. Want voor moord in netjes amnesty. Uno man verstaat pistor dat. Nee. In netjes amnesty. Dan no se wan do i wan bossa konder dus je wil ons komen isoleren. Do kondo tek olie. Ja. Do u meku biji boda. U go buy u biji eiland. U cruise ala u sot sani. Da volk het dede. Die sabi daw sa niyan, toko kuku. Met teji. Dus, maar jere masar Gambo. Maar je vraagt me zich af. Dit Jenny Simons leg uit. Dat mij berekent dat ik denk dat jere nog asena volk disi. Ay. Nog wat scoren. Maar De man in Lisi. De man op sabak geschiedenis. Want NDP nog op geschiedenis. nee, de man vrede vast aan dat. De man brede uit. Geschiedenis. No, de man De man no lobeng. Nee. En daarom ik met tanta kentak inum luku pi fadon. Nee. Inum pi stotifu. Dus dat. En na volk disi stotifu tu na tante Jenny Abrahams en consort. Ja. Want alla de man dat pichi de serf ka wan zoeken op tak de het bestuur. Ja, dus dat die. I verstaan. Dus dat die. Traman die gue kom baka wat. As mono dit ook. Mono de. Ja, dan. Dus de allemaal dus de mais dona de onderosof den. Dus de tak onderosof na sondera volk. Ja. Dus de na den. Dus daar bakau sefa onderosof. Ja. Dat de bije shikba. Moment mono combina. You know, compare desafio. De ma bije praat, de ma praat akukuk ba. De man praat ik ba. Ja, de ma praat akukuk ba. Maar de man leg uit dat hier no. We make dat die, we make een fabriek. Nee, Alles aan de man make broko no de. nee. Dus hier ja zo akukuk praat ik ba. En San E Psa da akuke praati. Da Abraham sangat tante yeni chistorobi. Ja. Die sangat dat netaki. Want bijai to. Ja toch? Mi want dati. Ja, nee, mi want disi. Na San dat E Psa era. Walo yo ari yo trusu. Ja. Meneer Kaba. Dus dat is sabi. Dus de mobi prata sinds afisi. Dat volk afs door Luku baka. Ja. Kan de mon tak hier no dat volk pakket baka.
Pakket toch? Na pakket yo chisi. Ja. Dat de mo naki fasan sor mooi dat do naki kan de $2 of $3 tapi pakket. Fico teki. Declari. Want dat en dat da kuzo kuya lo gevallen. Met Eji. Dus dat die broko $5 na voor SRD yo abinyanu. Maar mijn vraag is er af, maar Gambo. Tide mas elef uit toch? Abraham, Simons, alle de manso. Misikaba, alle de manso. De man kan doen dat hij man takieren no. Volk van Suriname. Ik heb zoveel gestolen. Die furu. Maar je no. Disi. Wat? Ja, wat je toch? Yere jam yo teji wansani. Nee. Isha san akabed die de mekaar onze vader. Ja. Geef ons heden ons dagelijks brood en Ja. vergeef ons onze schulden. De man not sabati dat De man sabe. Nee. Maar dat is sabi. Hè? Teki. Sademan sabi. Geef ons heden het brood van het volk. Ja. Dat de man sabi. Dat is Messia Apollo Gepina. De man had erop aan gaan dat hij. Isabatorif keizer Nero toch? Ja, die sabi. Keizer Nero taki afvallen ke jogo. Geef ze brood en spelen. Dan houden ze zich rustig. Ja. Dus Ja, dat verstaan? ja. Dus dat die. Maar ja, wat er Gambo. Maar tegen eerlijk, ik had dat hier die over de tori. Mi vind niet dat ik afvallen voor zijn naam. Eigenlijk in optie NDP stress morgen. In optie NDP is eigenlijk lasting. Ik raad het op. Jere no. NDP moest bos data boslaar. Want de beber faraka dat beto. Dus dat ja. Dat de do isere fa suma e kong. Nee. Dat de aarde allemaal chagwa se. Dus dat. Dat zijn ik ba. Dus dat die. Want je tang etak oeverloos sani. Je tak lei. Je in een verdedig isere fia. No. De man heeft verdedigd dezelfde Nee. no moment. Nee. De man heeft actie excuus pardon. Nee. Isabi Helemaal toch? niet. De man no danga san dat die. Lek de man emek yuan bribi taksa de be do be boom. Dus fa de be prati a paketje Ja. dat de meka money abe boom. Ja. Lek de pijiman of de pernasi toch. Ja. Dus dat a pijiman Ja. en a edeman fa pernasi toch. Ja. Dat de desma de be ko op vakantiehuis. De man ko bouwen chisani. Ja. De man ko dat de man te jaar tapu dat de man jas sopi. Ja. Nyana nga Ja, desa. maar dit ik. Amate teken. En wat Dat ook is. angen gesene nyameng. En de rest dan. De rest van pensie. De one den afko shoga. Dus dat die. De nonyang. Betegi. Na systeem dat die. Ja. Isabi. En dat noemt men na een moderne woord populistisch beleid. Ja. Isabi toch. Partisan ja volk. Ja. Isabi toch. Dat je brengen. Isabi toch dat die brengen aan een shise Psa. No man verstaan se Psa. Dat shilek if een ala day. Daarna vooruit gaan. Oké. Maar zonder de zand dat is zonder pakket. If you make moeite, kan go vooruit. Natuurlijk. If je woroko. Ja, in Marokko. Eigenlijk in een quick list man. Nee. Akonder dit is ne eis dat in lesi. In Marokko. In Shoga. In doe je best. En if je doe je best. Dan is je dat je go vooruit. Daarom argeren die zie. Eigenlijk argeren is Marokko een deal naar Marokko man. Ja. Want if je nap onder een balkon. Ja, in het doen not. Je doet noti. Je sripsi futa gorong. Regeren die zie. No tegen dat je no. Je kiest zoveel procent korting. Of je doet dat. Want in Europa toch. Nee. In Europa toch. Maar dankzij democratie, Ja. make de man kan doen de sandisi. Yes, dat. Want daar wan communistisch kondere. Goin wan communistisch kondere, go look if yoshi might napatapu. Dus dat die. De man lain biji turk chago go woroka chen gorong. Natuurlijk. In Marokko. In Shoga. En in Shoga. Die ook uit helemaal in zijn naam. En hier nou. In een Marokko je een baas ook toe. Ik zei taki. Trusju anu go no grom. Ik kan doen sanje serefi. Natuurlijk. Ik kan ontwikkelen serefi. Ja. We zien nog trusja in agro, want allemaal ja soms maar lang en nangara. Dus dat. Maar ik kan go pot wave. Bijvoorbeeld. Ik kan breng wirijisma. Ja. Ik kan doen alle soort sani. Hoe je je serefi. En Ja. dat belangrijk. Ja. Isabi toch. Ja. Wan me luku wan mi serefi van konja mi yari biji ma me gata op TikTok. Ja. Dat hem goda me shifa soms maar het demonstreer. Samen doen wij Ja. brengen wirijisma. Ja. Wij doen een kunstwerk, een serie. Ja. En vinden we 5 sensie. Vaak overleven. Dus dat. Maar midi no sabe zo vallen. Doe wat rassen. Ja, asan sam leer de bijisma.
de lermi taki trusiani na grond. Paranwansani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Wie zou wat tot saka ifeni? Wie zou wat boroko embre? Wie zou wat boroko beetje in afringen torowe? Lai blaka dota ini. De potan trua. Je pot bulanchi. Alasan je poti. Cinta ya wiri. Para de zeker mas Gambo, dat jere no, de zeker dat joman libi want je prani. Maar jere no mas Gambo, want misi una sumen moro. Ja, maar jere. Oma tak was in het parlement. Ja, we kon dus eigenlijk is jara tori kong. Dan jara torko wakaso. Maar voor finaliseren san disi. Dat de service maar de leggen uit dat we dan naar de wantja kondere. Naar de wantja kondere. Dat Luku van de meestraag. Dus dat. Let's watch some small video, and so that we can comment. Let's watch this video, some few minutes. Let's watch this video. En dit zijn misdragingen, voorzitter. Maar goed. En dit is mensen die verantwoordelijkheid willen nemen van het land om op een zodanige wijze te misdragen, het land uit te roeien. En we hebben gezien wat het gevolg is geweest, voorzitter, van dit gedrag. Dat we vandaag in die malaise zitten van het land, komt door dit gedrag. Dat we vandaag te maken hebben met een voorvluchtige ex-president, komt door dit gedrag. Dat we te maken hebben met voorvluchtige ministers van Financiën, komt door dit gedrag. Dat we governors hebben die achter slot en grendels moest terechtkomen, komt door dit gedrag. En dit is wat we bedoelen, voorzitter, dat die samenleving moet waken, dat dit soort mensen nooit meer in machtscentrum komen, voorzitter. God have mercy upon us. Dus dat ushit batak dat una fanoudu. Sawa fanoudu na leksam takik ba. Im sorgu fi you serefi. Isabi toch fika overleef in wan kondere. Want bigi man deskundig man taki a wansan sankan chawan kondere kona fesi. Efi a bigi industrie nanga desan dat dana prang korong. Natuurlijk. Isabi toch. Ja. En dat arregeren die se met moeite. Want ja, instituut Sarmaka, Groningen, die kan go leren prani, de maisori moderne technieken, alla desan dati. Je verstand de tor dati. En daarom ik met de juta. Utam met moeite, ta abribi. En no luku, suma na suma. Want ja, tusma no mo in gorong tapuera. Ja, takrus mga bungsma. Je verstand? Dus no go luku de saat, no mek no man ko trowe krioling in you watera. Fuko leki san uittak, damana disi, damana dati, damana lop disi. Praat geen mensen na, je bent geen papegaai. Nee, je moet je eigen denken hebben. Ga dingen evalueren. Go wejiko. En dat na mi. En minen na masara dek met Gambo. Ja, masara Gambo. Hospitabu takanga asana volle. Leksa masara Gambo taki. Gebruiken verstand. Bepaalde politiek maak ik het takang unu. Dem Luku sama do Jakon review. Luku sama do. En Luku pa bede en Luku sa abno. Want die kan berekenen om een nama ontvang wamu en samen abno. Trama ontvang 3 golven, dan maar helikopter. En ook kan. Dus zo in controle a tori. Natuurlijk vanuit dat programma desi. We taki. Jep akondre. Jep senang. Voor het troen tot die abstrati. Dat hoor. Je kondre senang krim. En nogmaals, mijn aksono, if you know echt de senama, en je nakt op je borsu, dat je hebt aan regering die zie, voor een kondrik dan klik. Weet dat ook grand tangi. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't.